Ik heb, toen ik om mijn onderzoek begon in coronatijd, ben ik op een gegeven moment begonnen met van alles bij elkaar te kepen. En het past correct bij elkaar in deze dozen. Dit is een originele eerste druk van Snikken en Grimlachjes uit 1867. En dat is wel heel aardig om op een kop te tikken. Portret van Piet Paaltjes, een Siberen portret vanzelf, want die bestaat het echt. En die zit er overal bij. De bundel verschijnt nou nog altijd, maar dit weer de eerste. Dit is Johannes Keekstra van Lietse Geest. Hij werkte de oranje jaren aan een boek- en theatervoorstelling over de Ljouwerterdoemnie François Haversmit, beter bekend onder zijn dichterspseudoniem Piet Paaltjes. Onder Frieslands Grauwe Hemel is de naam van Keekstra's project, waarvan het boek in november verschijnt. En dat gaat over zijn tijd in Foutgem, maar ook over zijn Friese wortels, zijn Ljouwerter wortels. En hoe hij altijd naar Friesland schoon had, de Fries die hij is. Maar ik look het ook breder als alleen nog Haversmit, want ik zeg echt naar de regio. Er zit ik wat historische gegevens over de regio in. De regio Boppendokkum dus, werd hij maar de ziel onder de arm omron. En ik zeg ook naar het no en naar de toekomst, want ik ben wel heel benijd van hier hij eens wel gelijk binnen de meesten deze steeg. Werd ik zelf ook bij jaren, want die komen wij. Of zullen we daar wel wat meer voor uit als wat hij dacht. En hebben we nou wel wat leerd van doen. En hoe komt het nou eens? En hoe is het uit mij? Ik begin er nooit om te lullen. Een boek en een theaterstuk dus, over de verneemde Ljouwerter dichter. François Haversmit leefde van 1834 tot 1894. Hij is vooral bekend geworden van zijn humoristische, maar zwartgallige gedichten. Haversmit werd binnen aan de Vastreek in Ljouwert en werd later predikant in Foutgem. In die regio groeide Keekstra zijn eeuwletter op. Het is voort ook die connectie die te verzorgen dat Keekstra een grote passie ontwikkelen voor het libben en het werk van Haversmit. Hoe meer dat ik over hem lees en ontduts, zeg ik een man en een jonkje voor mij, dat wel heel bot lijkt op wat ik ben. Hij had schriften, er is een heel soort van hem bewaarbleur, maar hij had schriften en op stapels papier had hij vol tekenen, maar allerlei striptekeningjes en neem het allemaal maar op en verhalen schrijven en zo, dat die ik ook altijd als ben. En ik hoe hij hem op lettere leeftijd terug het leven bewoog, ja, daar zorg ik ook wel dingen van in. Dat boeit mij wel, maar wat mij al helemaal boeit is zijn dubbelheid. Dat hij een predikant wie, die het op een bepaalde manier in het leven staan moest, met verwachtingen van winnen. Maar dat hij ook die dichter wie, die ik wel zaken dichten die bij een predikant net zo heel bot passen. En die twee gezichten en die twee noodzakelijkheden in zijn persoon, dat vind ik wel heel fascinerend. Maar Haversmit roen het likwijls net goed aan. Hij hielst van melancholische buien en maakte in de ordens van 59 jaar een eind aan zijn libben. Net steende het dramatische eind van Haversmit, wekent Keekstra een soort van hemzelfs in de poëet. Ik ga me wel afvragen van waarom boeit deze persoon mij eens zo. Een persoon die hemzelf notabene te kwaad dien had. En op een gegeven moment kwam ik erachter, ik vind het helemaal niet zo leuk dat hij hem te kwaad dien had. Maar waarom boeit deze man mij nou eigenlijk zo? Er zie ik wel wat herkenningspunten in. Ik ken me ook wel... ik kan ook wel zwier tegen zich wezen en me druk meidje om dingen dat ik niet ontwang in. En op een gegeven moment dacht ik, ja, ik wil helemaal niet dat, dat ik me zo ontwikkeling ga. Dus ik ga mezelf ook wel een beetje kennenleren. Dit is de illustratie die ik maken heb voor het beeldmerk van Grauwe Hemel. Dus dit is het waarom zien op het boek, maar aanstek op de affiche voor het theaterstuk. Ja, die zit hier nou achter mij, hè? Ja, zo ongeveer wel. Dit is een voorbeeld van hoe dat boek eruit komt te zien. Zo'n boek wordt het ook? Nee, zo groot wordt het net, ja. Het past perfect in die boekenkast. Hoewel Haversmit binnenwaart in Ljouwert, speelt het een groot pad van het verhaal maar in Foutgem. Foutgem is natuurlijk geen gemeente Ljouwert. Voor de meesten uit de gemeente Ljouwert komt, wat steken die ervan op, denkst? Nou ja, van een man die in Ljouwert binnen is, uit een vooraanstaande Ljouwerter familie die het heel wat budget had in de literaire wereld van Nederland.
die een dichtbundel bij elkaar schreeuwen had. Die 150 jaar later nog altijd op de toonbank te landen komt. Ja, dat is echt wel wat om gerust op te wijzen. En als er mensen op aankomen en er bij mensen niet het boek kopen en die vinden dat mooi en die kan ik daarmee een mooie joen of een mooie leestijd bezorgen of zo. Ja, daar ben ik eigenlijk al heel tevreden. Vreed 12 november verschijnt het boek van Johannes Keekstra. De theatervoorstelling stiet voor Takomier maaien op het programma.